Nou jouwt boer Johan Adema zien kei nog heel als fretten. In de takom zal het voer van een grutpad uit Einekroos bestaan. Daarvoor is op zijn hiem achter de pleats een viervergroeven van 3000 centimeter, dat alle jaren staan 80 ton Einekroos op groeien kan. 25 kei kunnen daar een jaar lang van fretten. Een investering van €200.000. En dat, wilst Einekroos uit de natuur, vergees is. Wat in de natuur groeit is ongecontroleerd. Het is verontreinigd met slakjes. En dat kan je net ontvegen. Omdat we hier speciale omstandigheden hebben en speciale voedingsstoffen hebben in het water, krijgt het kroos hier in het water, in de vijver, veel meer eiwit dan in de sloot. En hoe kwam u erachter dat dit ene kroos geschikt is als veevoeder? Nou, dat hebben we een beetje afgekeken uit Vietnam. Daar hebben mensen bij ook wel eens een keer een eenekroosvijvertje. En daar hebben we het eens een keer gezien op een foto en toen hebben we gedacht van hé, dat zou een idee kunnen zijn. Boven dat wordt de Einekroosvijver ook nog inzet bij de bestrijding van het dongoerskot. De vijver wordt namelijk gevuld met jarrewetter dat als vieringsstof tjinnet voor het Einekroos. Je kunt hier een heleboel mest door het water heen mengen. En ook kroosplantjes nemen dan alle voedingsstoffen op uit het water. En dat wordt dan weer teruggevoerd aan de dieren die er weer mest van maken. En zo krijg je eigenlijk op een boerderij een kringloop van voer, mest, voer enzovoort, enzovoort, enzovoort. Net verneerd dat ook de provincie Friesland het experiment financieel stiepet. De landbouw is bijna de enige sector van onze economie die tot het stuit nog groeit. Na 2015 na Europees landbouwbeleid afschaffen van het melkquotum ontstaan er grote kansen. Maar de jonken is het ook een oplossing voor de hele intensieve sojateelt in de derde wereld. Want daar moeten elke dag 3000 hectare oerwoud kapt worden om soja mogelijk te maken. En als we daar ook minder afhankelijk van worden kunnen zo'n het mes echt om twee kanten snijden. Maar er is hier een probleem. Einekroos is een simmerproduct. En dan beschut boer Adema dat je in de winter geen voedsel hebben. Nee, dat is zo. Wij zullen toch proberen een gedeelte in te komen dat wij sowieso voor de winter hebben.